Heel Nederland en België baalden mij mee toen je op moest geven in de Tour, maar gelukkig beide weer. Is het reëel dat je mee gaat doen om de eindzege? Ik hoop het. Ik heb op zich wel oké getraind. Ik kom wel iets beter naar mijn gevoel, maar ja, als het wedstrijd is kan ik soms net iets meer. Dus hopelijk komt dat er deze week ook uit. En dan de volle focus op een unieke trilogie, WK Mountainbike? Ja, het zal zeker niet makkelijk worden, maar ja, door de kalender en door het WK in Afrika is het voor mij wel een kans om er nog eens voor te gaan. Maar is er in nieuwe Tour kansen voor etappenzegers? Gerardsbergen, misschien de laatste dag? Ja, ik denk zeker Gerardsberg is wel een rit die me moet liggen. Dat is ook een plek waar ik wel graag koers. En zondag in Leuven is ook altijd lastig. En morgen? Is het bij jullie te doen voor een andere renner? Ja, ik denk, ik ben ook een beetje last minute aan de selectie toegevoegd. Dus we hebben Simon de Hers mee voor de sprints. Het is voor hem ook leuk om zich hier te kunnen tonen.